Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Goedenavond, dames. Hele goedenavond. Hallo, Stel jullie eens even voor. ik ben Mira Bekkers. En ik ben Carina Hanskens. En jullie zijn hier namens afvaardiging, zeg maar, van... Theater Landgraaf. Oh, was dat afgesproken in koor? Nee, dat doen we wel automatisch. Oh ja, leuk. Mira, ik ga maar meteen met jou beginnen. Hoe ben jij bij het Theater Landgraaf terechtgekomen? Dat is heel lang geleden. Ja, vertel, we In willen een het heel weten. vroeg stadium vroeg John van den Berg. John? Ja, de initiatiefnemer, of een van de initiatiefnemers van Theater Landgraaf. Ja. Vroeg of ik ook wat daarin vertelde over zijn idee. Hij wilde graag een theater beginnen. In de oude bioscoop werd er op een gegeven moment geopperd in Wouwbach. En of ik daar wat animaties wilde doen. Onder leiding van Barbie Terrakowski. En zo is het begonnen eigenlijk. En ze hebben me nooit meer weggekregen. Wat bedoel je precies met animaties? Ja, destijds hadden we... het Theater Landgraaf heette voorheen Grand Theater. Ja. En wij hadden een groep opgericht en dat heette Petit Theater. Oh, oui. Ja. En dan deden we wat toneelstukken voor kinderen of animaties. Op braderieën of noem maar op. Ja. En zo is het dus bij jou begonnen? Zo is het begonnen, ja. Ik ga niet vragen hoe lang dat geleden is. Gaan we niet doen. Carina, even naar jou. Voor de mensen die jou nog niet kennen. Ik kan het me bijna niet voorstellen. Wie is Carina Hanskens? Ja, Carina Hanskens. Ik ben geboren en getogen in Landgraaf. Ja. Ja, oorspronkelijk Schaasberg. Schaasberg op de sheet. Maar ik ben best wel grensoverschrijdend bezig. In ieder geval in alle kernen van Landgraaf. Op dit moment, als men mij vraagt, waar kom je vandaan? Oké, van Landgraaf. En ik ben nu ongeveer iets van 16 jaar verbonden aan Theater Landgraaf. 16? Ja, zoiets. Ja. En ik ben begonnen met 1 avond per maand. Ging in de kasten zitten. Daarna toen ben ik gevraagd om vergaderingen te notuleren. En van het een kwam het andere. Dus je ging toch wel in veel werkgroepen zitten. Ik ben ook 10 jaar bestuurslid geweest. En sinds 4 jaar ben ik dan manager. Theater Landgraaf. Ja. Het is natuurlijk best een heel verantwoordelijke taak. Maar het is samen met Mira en nog een collega vormen wij dan het theaterbureau. En dat is dan eigenlijk ook wel het hart van het theater. Ja. Dus van daaruit gebeurt alles. Even voor de beeldvorming van de kijkers en luisteraars. Allemaal vrijwilligers daar, hè? Ja. We hebben dus 2 betaalde krachten. Dat zijn toevallig Mira en ik. Maar dan gedeeltelijk, deels betaald. Een overgroot deel zijn wij dus ook vrijwilliger. Ja. We gaan Mira eens even, niet letterlijk, aan de tand voelen. We gaan Mira eens even uitlichten, zeg ik altijd. Mira, wat doe jij precies nu op dit moment bij Theater Landgraaf? Nu? Ja, nee, nu doe je niks. Jawel. Oh, sorry. Ik ben PR aan het maken voor Theater Landgraaf. Oh, de PR, heel belangrijk. Nee, maar dit bijvoorbeeld, hè. Dit laat ik even zien. Even kijken, dit, zoiets, hè. Ja, Theater Landgraaf. Maar dat heb ik niet gemaakt. Nee, oké. Maar goed. Dat heeft Tanja. Oké. Tanja, leuk gemaakt. Ook even een compliment naar jou. Mira, vertel. Ja, op het moment werk ik eigenlijk veel op het theaterbureau. En met name dan PR-dingetjes. Ik doe eigenlijk voorwerk. Want straks begint de jeugdtheaterschool weer. Ja. En dan moeten natuurlijk alle hands aan dek. En dan heb ik voor bepaalde dingen geen tijd meer. Kijk, en dat is dus meteen het bruggetje naar hetgene waar jij actief mee bezig bent op het moment dat het seizoen rolt, hè? Ja, ik ben coördinator van de jeugdtheaterschool Landgraaf.
En daarnaast doe ik eigenlijk van alles wat met jeugd en jongeren te maken heeft. Nou, vertel, we willen het allemaal weten. Wat doe je dan precies? Ja, heb je even, zegt Mira, heb je even? nou ja, ik geef zelf les op de jeugdtheaterschool. Maar daarnaast zijn er ook natuurlijk andere docenten die daar les geven. En En dan heb je het over acteren. Ja, acteren, theater maken. En daarnaast dansen en zingen ze ook. Maar die lessen geef ik niet. Welke les geef jij dan? Drama. Oeh, ja, Drama. Dat is heel apart. Dat moet je kunnen spelen, hè? Dat zou bij mij niet goed zijn, maar goed. Nee. Ja, er zijn natuurlijk verschillende docenten die dan op het gebied van theater maken, hè, zeg maar spelen, theater spelen, hè, die daar dan les in geven. En zo zal er ook een komische docent zijn, hè, die je leert hoe je komische stukken moet spelen. Nee, die hebben we niet. Nee? Nou, dan wordt het tijd. Grapje. Nee, dan wordt het tijd. Elke docent heeft natuurlijk zijn stokpaardje, zeg maar, waar hij graag les in geeft. Zo zijn er docenten die graag improvisatietheater geven. Maar we hebben natuurlijk ook een dansdocent. Willy Kapel. Die de dansen instudeert voor de musicalgroepen. En dan hebben we ook nog een zangdocent. Dat is Karen Koenen. Ja, noem die namen maar hoor, zo vaak als je wil, want ze passen niet allemaal in de studio hier. Jij zegt dans doseren, zang doseren. Hoeveel theatergroepen, jeugdtheatergroepen, zijn er daar bij Theater Landgraaf? 9. Tenminste, vorig jaar. Oké. Het is altijd de vraag. Hè, vorig jaar waren er trouwens maar 8, ik ben het liegen. Omdat we de jongste jeugdtheatergroep wegens corona eigenlijk niet hebben kunnen opstarten. Ja, en dan heb je dus een aantal personen die zich daar inderdaad mee bezighouden. Ik kan mij voorstellen, 8 groepen. Hoe vaak krijgen die les per week? 1 keer per week les. 1 keer per week. Behalve in de schoolvakantie. Ja. En dan wordt natuurlijk naar een theaterstuk toegewerkt, neem ik aan. Of naar een musicalstuk toegewerkt. Dat ligt eraan. Kijk, het verschil is er tussen lesgroepen en productiegroepen. In de lesgroepen staat vooral de cursist centraal en werk je aan allerlei vaardigheden. Zodat leren acteren, leren samenwerken, leren improviseren, duidelijk spreken, met teksten omgaan. Dus dat ze dat leren. Uiteraard wordt er daar ook toegewerkt, net als bij een productiegroep, naar een productie. Maar de weg er naartoe is belangrijker, zeg ik altijd, dan de eindbestemming. Dus, Zeker. De weg er naartoe, wat ze leren onderweg, als je met een presentatie bezig bent, is belangrijker dan de presentatie zelf. Ja, want ik kan mij voorstellen dat je natuurlijk ook qua leeftijdscategorie, dat het bij de iets oudere categorie misschien wat makkelijker gaat als bij de hele kleintjes. Dat je daar heel veel tijd in moet investeren. Dat hoeft niet per se, want er kunnen natuurlijk ook mensen op een oudere leeftijd instromen en die moet je toch de basisvaardigheden ook weer bij zien te brengen. Nou is het wel zo dat ze vaak doorstromen en hoe ouder ze worden, hoe meer theaterervaring ze hebben. Dus ze beginnen dan wellicht al in de iets jongere groep en blijven dan hangen in Theater Landgraaf. Dat hopen we. Hè? Ja, zo is dat. Als er kinderen zijn die denken van ja, of jongeren of volwassenen, van dat vind ik ook leuk, theater spelen. Kom dan een kijkje nemen na de open dag van de jeugdtheaterschool Landgraaf. Dan kun je een beetje sfeer proeven. Er wordt een workshop gegeven, er is een rondleiding. Na de workshops kun je de docenten nog even spreken. Kom gewoon sfeer proeven. En dat is zondag 25 september. In de ochtend voor kinderen in de leeftijd van 6 tot en met 12 jaar. En 's middags is het voor jongeren, jongvolwassenen en volwassenen. Om precies te zijn, het is morgens, zondagmorgen 25 september... van 11:15 tot 12:30 voor de groep 6 tot en met 12 jaar. Hè? En
12 tot en met 33. Ja, dat is een leuk getal. Ja, en weet je hoe dat komt? Van 1:15 tot 3 uur. Ja, nee, vertel, hoe komt dat? Dat wordt elk jaar weer verhoogd. De oudste cursist is namelijk 33. En die is er ook al vanaf 8-jarige leeftijd bij. Dus elk jaar moeten we de leeftijdsgrens weer wat verhogen. Ja, daar is niks mis mee. Dat noemen ze vergrijzing, ook in Theaterlandgraaf. Carina, wij gaan eens even met jou goedvinden, Mira. Gaan wij eens even naar wat highlights over de programmering. Hè? Wanneer start het seizoen bij jullie? Is dat meteen op die open dag, de 25e? Nee, hè? Nee, of al eerder? Nee. We hebben dus vorige week hadden we al een voorstelling van het Orlando Festival. Dat is natuurlijk geen voorstelling van onszelf. Maar toen was er wel voor de eerste keer weer de mogelijkheid om naar ons theater te komen. En dat was gewoon fantastisch. En gelukkig was het ook vol. Maar het was ook een heel mooi concert. En daar waren we echt blij mee. Is dat meteen ook dat gevoel wat jullie natuurlijk ook pakt en wat iedereen pakt? We kunnen weer? Ja, absoluut. En zeker na de afgelopen 2 jaar, waar we toch wel heel erg moeilijk hebben gehad. Ja, wie niet? Ja, iedereen. Iedereen. Maar wij hebben toch ook bijzonder lastig gehad, ook met onze bestuursleden en vrijwilligers. Ja. Er waren veel ziektes, maar er zijn ook wat mensen overleden. Weggevallen, ja. En dat was voor ons toch wel grote klappen, waren dit. Hij was nog bij ons de laatste keer dat hij hier was met jou. Ja. Dat was Frans Bremen, Frans Bremen, voorzitter. Ja. Frans, even naar boven. Hè. Even naar jou, Frans. De laatste keer dat je met Carina hier was, was je nog bij ons in de studio. Het valt even stil, maar dat maakt niet uit. Dat mag ook, dat is emotie, dit is live radio en live tv. Dat mag ook, de gevoelens zitten bij iemand onder de huid en die komen dan even naar buiten. Maar terug naar het heden, hè, met alle respect voor de zieken en overledenen onder ons. Ja, ik moet zeggen, we zijn, ons bestuur heeft zich inmiddels aangevuld. Dus het is bijna weer helemaal volledig. We hebben natuurlijk heel veel vrijwilligers. Maar die zijn inderdaad, we hadden het over verouderen of ouder worden. En wij zoeken dus enorm naar jonge vrijwilligers. En waarom Carina, ik begrijp het, hè, waarom zouden, en dat is eigenlijk, laten we maar zeggen, laat ze maar even aan dat puntje van die taart proeven. Waarom zouden jongeren, of althans iets minder ouderen, naar het Theater Landgraaf moeten komen om daar vrijwilliger te kunnen zijn? Nou, ik denk sowieso moeten we steeds toch van onderaf beginnen. Dus met de jeugd. Jeugd heeft de toekomst. En onze oudere vrijwilligers kunnen niet meer alles wat ze zouden willen doen. Ja. En dat is best heel jammer. Ze willen ook dat stapje terug niet doen, omdat ze het zo leuk vinden bij ons. Maar we moeten dan toch ook weer mensen hebben die hun gaan opvolgen ook in de toekomst. En de ouderen die hun gaan begeleiden. Hè? Want je kunt niet zomaar zeggen, hey, hier ben ik, dan gaan we dit en dat eens doen. Hè? Nee. Want je hebt daar wel natuurlijk verschillende groepen die het een en ander verzorgen. En daar kun je geleidelijk aan dan, als je zo'n jeugdig lid erbij krijgt, dan kun je aan verjonging werken, laten we het zo maar noemen. Ja, absoluut. En we hebben diverse mogelijkheden. Je kunt terecht bij de horeca, bij de techniek. Aan de kassa kun je werken. Je kunt gastheer, gastvrouw zijn. Je kunt bij de zaalinrichting meehelpen. En we hebben ook een afdeling bouw. Dus we doen heel veel zelf, gewoon om de kosten te drukken. En als je iets samen doet, dan geeft dat toch veel meer plezier dan op een andere manier. Dus als er mensen zijn die dit horen en het interessant vinden, neem gewoon contact met ons op. En dan kunnen we wat verder babbelen hierover. Van harte welkom. Ja. Hoe kunnen ze dat doen? Je zegt contact opnemen. Hoe kunnen ze dat doen? Ja, ze kunnen ons bellen. Ja. En telefoonnummer is 531 09 29. Of ze kunnen ons mailen. Dan kunnen ze mailen naar info@theaterlandgraaf.nl. En dan maken we een afspraakje.
Of op de website? Heb je daar ook de mogelijkheid om contact te zoeken via de e-mail? Dat lukt nog niet, want over website gesproken. Dus we hebben op dit moment werken we nog met de oude website. Maar met ingang van 1 januari krijgen we dus een nieuwe website. En er zal dan ook veel meer op komen te staan, ook hieromtrent. Ja, en we hebben sowieso heel veel nieuwe dingetjes. Zoals bijvoorbeeld, we gaan nu werken met een online ticketsysteem. Dat is voor ons natuurlijk makkelijker en het gaat allemaal sneller. Ja. Het is natuurlijk wel zo dat we de mensen die hier niet mee kunnen omgaan ook nog de mogelijkheid blijven aanbieden om op een andere manier aan kaart te komen. Dat is gewoon een feit. Ja. En over de programmering gesproken, we hebben dus 11 september komt dan de eerste voorstelling. En voor ons is dat best een hele mooie voorstelling. Ik vind hem lekker in ieder geval. De benaming, lekker, hè? De benaming, hè? Ja, verheerlijk. Nou, vertel het geheim maar, Carina, want ik vind dat heerlijk. Ja, pletskooktref. Oh, maar pletskook, zo lekker, hè? Ja. En het was dus op initiatief in feite ook van Frans Bremen. Dat we daar onze gedachten over hadden laten gaan. En zeg maar een nagedachtenis van Frans hebben we dat afgelopen jaar al opgestart. En toen zijn we gestart met als onderwerp de politieke debatten. En nu is het zo dat we in het kader van 40 jaar Landgraaf gaan we dit zeg maar uitdiepen van wat is Landgraaf? Wat betekent Landgraaf voor jou? Woon je hier graag? Waarom ben je hier komen wonen? En zo gaan we dus diverse mensen uitnodigen om dit een beetje ook uit te diepen. We nodigen dan wat bekende mensen uit, zoals natuurlijk de burgemeester, de oud-burgemeester. We hebben uitgenodigd Lou Tisse. En Guido Dieteren, maar hij zal het dan via een filmpje zal hij ons iets vertellen. Want hij heeft het ook hartstikke druk natuurlijk. Hij heeft het ontzettend druk. Ja. Raymond Clement, die komt dan en die gaat dan ook echt iets over Landgraaf vertellen. Martin van der Weerde over de geschiedenis van Landgraaf. En dat heel veel leuke dingetjes. Ik wou net zeggen, je moet niet alles verklappen, hè, maar ik onderbreek je ook niet. Maar als je dat, ik zie hier staan, 11 september van 2 tot 4. Ja. En wil je dat allemaal in die 2 uur duwen? Gaat dat echt niet uitlopen? Nee, want dat moeten we al zo doen. Trouwens, het is ook nog met een muzikale omlijsting van Martina Lucic. Ah, Martina Lucic. Ja. Lucic. Ja. Maar het is zo, we gaan dus precies volgens de tijd gaan we dan ook werken. Schema. We hebben dus een interviewer en dat is Ruud Kleine. Hij zorgt ervoor dat alles binnen de tijd dan ook zeg maar besproken wordt. Dan zit je bij Ruud helemaal goed. Ja. Hij doet het ontzettend goed. Ja. Het wordt opgenomen door Omroep Landgraaf en via een livestream uitgezonden. En uiteraard krijgt elke bezoeker een stukje pletskook. Ja. Nu ga ik even een plaatje draaien, want anders loopt me dadelijk het water in de mond van dat pletskook. Mira, jij hebt daar net al een bruggetje geslagen. Je wilde nog een bruggetje slaan, hè? De open dag. Ja, de open dag van de jeugdtheaterschool. Daar hebben we het al over gehad. Hè? Ja. Dat is een van de dingen voor kinderen. Maar een paar dagen, vrijdag 28 oktober, hebben we een Halloween-activiteit in samenwerking met de winkeliersvereniging Wouwbach. Oh, leuk. Eindelijk mag het weer, want na corona kon het een aantal keren niet doorgaan. De winkeliersvereniging die organiseert een soort trick-or-treat gebeuren in de dorpskern van Wouwbach. En wij, het jeugdtheater, springt daar altijd op in. Want het is voor ons een excuus om ook zelf aan Halloween mee te kunnen doen. Dus daar maken we een mini-voorstelling. Ik voel hem al helemaal aankomen. Ja, vertel verder.
We maken dan een klein mini-voorstellingje en dat spelen we 5 keer achter elkaar, want er is zoveel te doen in die dorpskern. En na 20 minuten worden de bezoekers er weer uitgejast en dan komen de volgende bezoekers weer binnen. Maar het is een excuus voor de docenten en de cursisten om zichzelf te verkleden en te schminken. En het is hartstikke leuk. En het kost maar €1. Ach, daar gaan we niet moeilijk over doen. Verder, wat heb je nog meer op den agenda staan? Ja, je hoeft niet rijk te zijn om naar een theater te gaan. Hè? Dus die Halloween-voorstelling, €1. En dan hebben we zondag 30 oktober... hebben we een Circus Fantastica, een kindervoorstelling. En die wordt gesponsord door de Biep. En daardoor is de entree ook lekker laag. En zijn dat verleden van de Biep van Landgraaf kost dat slechts €3. Dus mensen moeten maar zelf op de website kijken, www.theaterlandgraaf.nl. Wat voor leuke dingen we allemaal hebben. En nog iets wat voor de mensen met een kleine beurs misschien leuk is voor de kinderen. Dat is de voorstelling 13 november, Onder de grond, van Wie Walvis. Wordt ook alweer gesponsord door de Bibliotheek Landgraaf. En jij bent maar bezig met jouw collega's. Noem die collega's nog even. Die doseren daar aan de jeugd. Moet ik ze allemaal noemen? Ja, doe maar. Maakt het uit. Ja, Vergeet niemand, hè? Vergeet niemand. Ja, Roger, Melanie, Meli, Karen... en Jordi. En alle anderen die erbij betrokken zijn. Ja. Dus ik zei het al, hè, we moeten niemand vergeten. En al die vrijwilligers trouwens daar. En toppie wat jullie doen. Een warm hart toedragen aan al die vrijwilligers. Die verdienen dat ook eens op zijn plaats, zeggen we. Jij had nog iets over samenwerkingsverband, hè, Carina? Ja, want daar wil ik op inhaken. Dus Mira vertelde ook al over samenwerkingsverbanden. We hebben nu een comedy festival in november. Comedy festival? Ja, en dat gaat in samenwerking met het Cultuurhuis in Heerlen, het Pitbull Theater en Theater Carousel. Daar vinden dan de voorrondes plaats van nieuwe comedians. Ja. En dan treden bij ons dan 6 comedians op. Er is dan ook een jury. En dan krijg je natuurlijk dat dan de mensen die dan, zeg maar, de eerste 2... die gaan dan over naar de finale. En die finale die vindt dan weer plaats in december in het Cultuurhuis in Heerlen. In Heerlen, ja. En een verdere samenwerking hebben wij met App Art Events en de Muziektrein. En daar hebben we dus nu ook weer 3 voorstellingen op, zeg maar op het programma staan in oktober. Dat zijn zeer bijzondere voorstellingen. Dat is dan op 2 oktober een Indiaanse middag. Die is van 2 tot 7. Met wereldmarkt, hè? Ja, met een wereldmarkt, want dan heb je dus inderdaad allemaal spulletjes uit India. Er is ook India's eten. En er is zeg maar een film en er is muziek. Dus er wordt dus ook een concert gegeven. Dan hebben we op 22 oktober Lollo Meijer. En dan is dus ook een gedeeltelijk dat daar ook een film gedraaid wordt, maar ook dat daar een concert gegeven wordt. En tot slot 29 oktober Supernatural. Dat is een tribute to Santana. Aha, Carlos Santana. Ja. En dat is... en als de mensen natuurlijk willen kijken wat er allemaal te doen is... vertel het nog even, die website, Carina. Jij zei, het programma september en oktober staat daar dus op. Vanavond zal alles klaar zijn voor onze website www.theaterlandgraaf.nl. En je kunt dan even bekijken van, god, wat vind je leuk? En je klikt dan door inderdaad via het online ticketsysteem. Of je neemt contact met ons op, mocht dat allemaal niet lukken. En wat ook wel leuk is de samenwerking met toneelvereniging Ambras. Die treden dan ook diverse keren bij ons op in september. En Paul van Loo is natuurlijk eigenlijk kind aan huis. En het is een artiest die ook het hart voor Theater Landgraaf heeft. Carina die wilde nog 3 korte dingetjes melden, hè Carina?
Jef Jaas. Ja, dat vind ik wel belangrijk om te vertellen. Ja. Morgen gaat de nieuwsbrief de deur uit. En de nieuwsbrief die wordt per mail verstuurd naar ons netwerk. En daar staat dus de programmering ook in van september en oktober. Je kunt dus ook reserveren alleen voor september en oktober. Dus voor november en december dus nog niet. Mocht je die nieuwsbrief nog niet ontvangen, schrijf dan even een mailtje naar nieuwsbrief@theaterlandgraaf.nl en dan sturen we je dat ook op. Dat is altijd wel leuk. Je wordt natuurlijk dan ook altijd actueel op de hoogte gebracht van alles. Maar je kunt natuurlijk ook altijd kijken naar onze website www.theaterlandgraaf.nl. Ja. En we hebben, een paar maanden geleden kon je boeken voor het concert van Bruce Springsteen hier in Landgraaf. Ja. Het was binnen een mum van tijd natuurlijk uitverkocht. Ja. En toen hadden wij gedacht, we willen wel de muziek van hem bij ons brengen. Dus wij hebben Brucified zover gekregen dat ze op 3 december bij ons een concert geven. Netjes. En, dus we hopen dat de bezoekers met grote getalen komen. Het wordt natuurlijk een ontzettend leuk feestje. Dat hebben we dus ook afgelopen mei 3 dagen achter elkaar ervaren met Queen Must Go On. Ja, geweldig. Kippenvel. Super was het. Ja. Super. Ja. Dan ben je wat ook is, omdat wij klein zijn. We zijn groot in het klein zijn. En hierdoor is het ook zo dat je de contacten met een artiest heel dichtbij voelt. Dus we hebben, het podium is niet zo hoog. En iedereen, het contact over en weer is gewoon fantastisch. Er waren mensen die waren naar grotere concerten geweest. En toen ze bij ons kwamen, zeiden ze dat vonden ze toch wel het allermooiste. Dat is zo'n mooie reclame. Hè? Ja. Er zijn zelfs mensen 3 keer geweest. Ja. Ik kan me voorstellen, want ik heb die groep toen ook gevolgd. Hè? Bij SBS6 was dat toen. Hè? En ze hebben nog een groot concert op de markt gegeven tijdens de WMC. De afsluiter van het Wereldmuziekconcours. Dat was Queen. Hè? Ja, Queen Must Go On. Queen Must Go On, ja. Onze eigen wachtpalmen uit Landgraaf. Oud Landgraaf. Wacht de groeten nog even langs deze weg. Hè? Ja. En als laatste Carina. En als laatste, we hebben dus, wij doen dus ook mee met Rabo... Club supportactie. En iedereen die dus een bankrekening heeft bij de Rabobank en ook nog eens een keer lid is, die kan een stem uitbrengen. Ja. En nu wil ik natuurlijk vragen of iedereen een stem wil uitbrengen naar Theater Landgraaf. Want we kunnen toch wel elke euro gebruiken om ons theater levendig te houden. Hebben jullie eigenlijk een vriendenclub of zo? Ja, we hebben een stichting Vrienden van Theater Landgraaf. En je kunt er vanaf €25 per jaar vriend worden. En 1 keer per jaar hebben we dan ook een speciale avond voor al die vrienden. En dat helpen we ons dus ook voor de aanschaffingen van speciale dingen. En ik zou zeggen, dit mag ook... Onbekend maar onbemind, zeg ik, als jij na wat je vandaag gehoord hebt van Carina en Mira... en Mira heeft dadelijk ook nog iets te vertellen, hè, Mira? Als je dat een warm hart toedraagt, nou ja, goed, neem contact met ze op... en denk jij misschien, voor €2 per maand wil ik dat wel doen, hè? Want zo moet je het zien, €2 per maand, waar hebben we het over? Ja. Mira? Ja. Naar jou, weer een bruggetje, want jij had ook nog wat te melden, zei je? Weet ik niet meer, maar ik heb altijd wel wat te melden. Ja, vertel. Ja, wat bij Queen Must Go On natuurlijk zo leuk is... en wat Carina al zei, waar wij erg sterk zijn... in het kleine zijn wij groot. Dus bij peuter-kleutervoorstellingen... die lopen bij ons ook altijd fantastisch. Dus mensen met jonge kinderen moeten ook maar eens even op de website kijken. Nee, je moet zelf komen kijken. Ja, tuurlijk. Ze komen, ik neem aan dat ze niet de kinderen alleen laten gaan. Want in elke peuter- en kleutervoorstelling... daar zitten meerdere lagen in, ook voor de volwassenen. En ik merk altijd dat volwassenen zeggen na zo'n kindervoorstelling van... ja, dat vond ik ook nog leuk. Dus ik denk, wij zijn heel... omdat wij juist zo'n klein theater zijn... is het heel fantastische omgeving... om voor die allerkleintjes zo'n
intieme voorstelling te geven. Want het allerleukste vinden ze het contact met de artiesten vaak achteraf. Ja, logisch. Ja. Hebben we dan alles gehad, dames? Of, Ja, we hebben alles gehad. En ik zou zeggen, blijf kijken naar de website, naar de nieuwsbrief. Bel ons op, hè? Wil En je dit, informatie hebben? waar is dit te vinden, dit programma flyertje? Waar kunnen de mensen dit vinden? Mensen kunnen dat bij ons afhalen, maar ze kunnen natuurlijk ook via de nieuwsbrief worden digitaal natuurlijk. Ja. Ook worden mensen verwittigd over het programma en waar ze moeten reserveren, wat ze moeten doen, et cetera. En op de website natuurlijk. Hè. Nogmaals, het programma van september en oktober staat er. Oktober, november nog niet. En ik snap ook allemaal waarom natuurlijk. Want we moeten even afwachten wat gaat doen. Hè, meer zeggen we niet, want Nee. ik vind het een rotwoord. Dames, ik wil nog één ding zeggen. Grote complimenten aan al die vrijwilligers daar in het theater. Dank dat jullie de boel daar draaiende houden, samen met Carina en Mira. En Mira en Carina, bedankt voor de komst naar de studio. En we sluiten altijd af met de magische woorden toi, toi, toi en adieu. Ja, nou, dank u wel. We zijn heel blij dat we hier mochten zijn. Ja. Dank je wel. Insgelijks. Dankjewel en toi, toi, toi. Adieu, Theater Landgraaf.